Ik stond in de coulissen met mijn handdoekje om. De directeur van die school, die zie ik dus vanaf de zijkant, aan profiel. En op een gegeven moment zie ik hem een beetje zo bewegen, zo van links naar rechts. En ik zie hem bukken. En er komt een lege bierfles over die vent heen, tegen het achterdoek. En die valt. En die man die kijkt dus zo om van, nou, die ziet die fles. En die corrigeert die leerling niet in de zaal. Dus die doet daar niks aan. Want er zat geen 4-VWO. Er zat een tweede klas of een eerste klas. VMBO, zeg maar. Van een achterstandswijk, van een achterstandsschool. Verschrikkelijk. En die fles bier valt. En hij zegt, veel plezier met Jurgen Otthoff. Ze zegt ook nog mijn naam verkeerd. En ik kom op. En ik had die zaal natuurlijk niet gezien. En toen zag ik van, ze zijn allemaal 4 jaar jonger dan ik dacht. En de eerste rij waren allemaal hoofddoekjes. Wat prima is, en wat heel leuk is als die in de zaal zitten. Maar niet als er een blote man staat. Want ik dacht meteen, dit is helemaal verkeerd publiek. Want dit past niet met hun geloof, zeg maar. Dat kan helemaal niet. Ja. Dus dat was een hele groep met zwarte, Marokkaanse, Turkse jongens, meiden. En ik moest dus dat handdoekje laten vallen. En de muziek startte in, want mijn technisch zet muziek in. En ik denk, ja, ik ga toch maar zo snel mogelijk mijn onderbroek aandoen. Want nu word ik wel ongemakkelijk. Dus toen deed ik dat zonder, liet ik een handdoekje vallen, onderbroek aan. Zonder dat zij iets zagen. Maar toen ging de muziek uit en toen riep een gast met een Marokkaans accent, moet mijn zus dit zien of zo? Want blijkbaar zat zijn zus op de eerste rij en die gast die wilde het podium opkomen om mij aan elkaar te mappen, nee, zeg maar. Ja. En op dat moment, wat ik niet wist, maar mijn technicus die zat dus in de zaal en naast hem lag een gast een meisje te vingeren. In het gangpad, zeg maar. Zo in de dingen. Gewoon, want daar zaten op de achterste rij, zeg maar. En dat gebeurde dus allemaal in die zaal. Terwijl ik stond daar gewoon. Maar toen dacht ik van, dit kan helemaal niet. Ook nog om... Ik heb dus nu bizar, gewoon een beeld van het type leerling wat die zit. Maar die zijn ook seks aan het hebben en ook bier aan het drinken. Ja. Dit is bizar. En toen zei ik van, ik denk dat jij gelijk hebt tegen die jongen. Toen werd het, want het was natuurlijk heel rumoerig van, maar dit is niet normaal. En toen werd het helemaal stil, omdat ik met hem ging communiceren. En toen zei ik, ik denk dat jij gelijk hebt. Want deze voorstelling is helemaal niet gemaakt voor jullie. Dus het is gewoon verkeerd gecommuniceerd door de schoolleiding. Dus ik wens jullie een fijne middag. En ik ga dit ook niet meer spelen, want dit slaat nergens op. En toen kreeg ik een super groot applaus van die hele groep. Ik ging allemaal staan, woe, want die hadden een half uur vrij. En toen ben ik afgelopen en toen excuses van die school gekregen en zo. Maar dat was verschrikkelijk. Gewoon dat je, ja, dat heeft 20 seconden geduurd te optreden. Ja. Goed, hè? Wat was de vraag ook weer? Geen idee. Ja, ja, ja. Jezus. Ja.